In het begin was de aarde woest en leeg. Duisternis hing over de diepte. Toen sprak God: er moet licht zijn. En er was licht. Aan het eind van deze dag kijken we biddend terug naar wat we hebben meegemaakt, naar wie we hebben ontmoet. En alles wat wij vandaag in ons hart hebben toegelaten, vertrouwen wij nu aan onze Heer en God toe. Hij is voor de vrome een licht in de nacht, weldadig, barmhartig, rechtvaardig. Hij is voor de vrome een licht in de nacht, weldadig, barmhartig, rechtvaardig. Hij is voor de vrome een licht in de nacht, weldadig, barmhartig, rechtvaardig. Hij is voor de vrome een licht in de nacht, weldadig, barmhartig, rechtvaardig. Uw woord is een lamp voor mijn voeten, een licht op mijn pad. Uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die tijd werd de engel Gabriël van Gods wegen gezonden naar een stad in Galilea, Nazareth, tot een maagd die verloofd was met een man die Jozef heette, uit het huis van David. De naam van de maagd was Maria. De engel trad bij haar binnen en sprak: verheug u, begenadigde, de Heer is met u. Gij zijt gezegend onder de vrouwen. Ze schrok van dat woord en vroeg zich af wat die groet toch wel mocht betekenen. Maar de engel zei tot haar: vrees niet, Maria, want gij hebt genade gevonden bij God. Zie, gij zult zwanger worden en een zoon ter wereld brengen. En gij moet hem de naam Jezus geven. Hoog verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus viel op zijn eenvoudige dienstmaagd. Van nu af prijst ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige, groot is zijn naam. Barmhartig is hij tot in lengte van dagen, voor ieder die hem erkent. Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uiteen. Machtigen haalt hij omlaag van hun troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed. Maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan.
zijn milde erbarming indachtig. Zoals hij de vaderen heeft beloofd, voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Bidden we vol vertrouwen tot Jezus, het licht der wereld. Heer, jouw licht straalt voor alle volkeren. Wees ook hen nabij met jouw licht en liefde, die opgenomen zijn in een psychiatrische instelling. Breng hen heling. Kom, Heer Jezus. Heer Jezus, in jou is alleen licht, geen duisternis. Schenk licht en leven aan mensen die moeten leven met een gebroken relatie. Kom, Heer Jezus. Heer, laat het licht van jouw aanwezigheid ook onze duisternis verdrijven. Kom, Heer Jezus. Heer, jij heet alle overledenen welkom. Verblijd hen met het licht van jouw gelaat. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus, kom tot ons vandaag en alle dagen van ons leven. De levende zegende.